nadat ze het Junior Song Festival won, heeft deze artiest nooit stilgezeten. Haar vierde single is uit en met een Italiaans tintje. Of course, hier is Luna Sabella! Hey! Luna, gezellig. Ja, je bent hier weer. En wat me opvalt is, je hebt een beugel. Ja. Oh, ik vind hem best wel leuk staan eigenlijk. Dankjewel. Doet het pijn? Want ik hoor van heel veel mensen dat aan het begin zo'n beugel best wel pijn kan doen. Ja, bij sommigen doet het heel veel pijn en bij sommigen gelukkig wat minder. Bij mij deed het gelukkig niet zoveel pijn, alleen kon ik de eerste week amper eten, omdat het de druk op je tanden heel erg, zeg maar, voelde. Maar gelukkig is dat nu al weg. Oh, top. Luna, jouw nieuwe liedje Balliamo is nu uit. Vertel, wat betekent dat eigenlijk? Ja, Balliamo betekent kom dansen. En ja, het liedje gaat eigenlijk ook over dat je lekker gaat dansen. Dus eigenlijk ook wat de titel zegt. En er zitten meerdere Italiaanse woorden in, zoals, even kijken hoor, mossa, cantiamo. Wat betekent die eigenlijk? Ja, cantiamo betekent eigenlijk bijna hetzelfde als balliamo, alleen dan kom zingen. En mossa betekent eigenlijk, ja, bewegen. Oké, Luna, waar is de videoclip opgenomen? Ja, in een attractiepark in Limburg is de videoclip opgenomen, wat echt superleuk was. Vet, en had je dat park dan helemaal voor jezelf? Nee, we hadden ongeveer een uurtje voordat het open ging, hadden we eventjes om een paar shots te maken. En daarna hebben we eigenlijk gewoon een beetje tussen de mensen doorgefilmd. En na de opnames, had je toen nog tijd om even lekker het park in te gaan of absoluut niet? Nou, eigenlijk niet, want toen we klaar waren was het park eigenlijk, ging die dicht. Oh. Dus we hebben eigenlijk gewoon de hele dag gefilmd. Dan ben je inderdaad heel lang bezig. Ja. Hier in de studio zijn er ook nog vragen voor jou, Luna. Jij had een vraag. Wat is je naam en wat is jouw vraag? Ik heet Julia. En mijn vraag is, gaat jouw moeder naar elk optreden mee? Mijn moeder gaat bijna altijd mee. En mijn vader die gaat altijd mee, want hij kan dan ook altijd overal naartoe rijden en zo. Maar mijn moeder gaat ook wel meestal mee. En hoe reageren ze dan als ze jou dan zo zien shine op het podium? Ja, dan zien ze altijd heel erg lief lachen, wat ik echt heel erg lief vind. En het is ook altijd heel gezellig. Snap ik. Jij had ook nog een vraag. Wat is jouw naam en wat is jouw vraag? Ik heet Jolie en mijn vraag is, hoe ben je op het idee gekomen om te gaan zingen? Ja, even teruggraven hoor, want heel vroeger en zo ging ik altijd en gewoon altijd zingen. Al was het in de woonkamer, in de keuken, buiten, echt overal. En toen ben ik het eigenlijk op het idee gekomen om gewoon te gaan zingen en op zangles te gaan. En toen ben ik er eigenlijk achter gekomen dat ik er heel erg van hou. En ja, toen ben ik eigenlijk uiteindelijk zo gekomen dat ik aan verschillende dingen mee ging doen. En uiteindelijk ook aan het Junior Song Festival. Je had ook nog een vraag. Wat is jouw naam en wat is jouw vraag? Mijn naam is Johnny en mijn vraag is, wat is je lievelingsnummer van jezelf? Moeilijk. Heel erg moeilijk, man. Ja, ik hou echt van al mijn nummers. Ik vind ze eigenlijk zelf ook heel erg leuk. Maar ik denk wel La Festa, omdat ik daar echt de meeste herinneringen aan heb, zeg maar. Ja, aan bijvoorbeeld het Junior Song Festival. Ja, en Armenië is echt niet normaal. Ja, waar je in 2022 aan hebt meegedaan en girl, je hebt gewonnen. Ja, ja. Hey, ik heb eigenlijk een vraagje aan jou. Joost Klein doet dit jaar mee namens Nederland aan het Eurovisie Songfestival met zijn liedje Europapa. Die ken je vast wel. Zeker. Wat vind je van het liedje? Ik vind het echt een heel erg leuk dansnummer. Ja, het wordt heel goed ontvangen. Ja, dus ik vind eigenlijk, ik denk dat meerdere mensen het vinden dat het een heel erg leuk nummer is. Oké, en denk je dat we kans maken in de finale? Ik denk het wel, ja. Oké. Luna, jij kan even lekker gaan chillen, want wij zien jou zo meteen nog even lekker terug met een challenge. Leuk, hè? Oeh. Yes, I know. En wij gaan even lekker los samen op Alok en Bibi Rexha met Deep In Your Love. Is nog steeds Luna Sabella. Ik vind jouw naam zo mooi trouwens. Dankjewel. Het is echt lekker. Hey, wij gaan zo meteen, of nou eigenlijk zo meteen, nu een challenge doen. Wie is op dit moment een van jouw favoriete artiesten? Oeh, ja. Ik denk wel Hannah May. Mm-hmm. Oeh, ik vind Dua Lipa ook heel erg leuk. Okay. Of Mo vind ik ook heel erg leuk. Oeh, ja. Ik heb heel veel favoriete artiesten en heel veel favoriete liedjes. Ik hoor het, maar misschien heb je daar wel heel veel aan. Want wij gaan namelijk de Blind Karaoke Challenge doen. Oh-oh. Ken je dat? Ja. Ja, dat heb je misschien wel voorbij zien komen op TikTok. De bedoeling is eigenlijk dat je gewoon, ja, muziek hoort en je gaat gewoon zingen. Dat is het eigenlijk. Je moet het gewoon afmaken. Je moet gewoon weten welk liedje het is. En huppakee, zingen. Oh-oh. Ja, zonder dat je de tekst ziet. Want ja, Blind Karaoke Challenge. Luna, ben je ready? Ik hoop het. Dan komt hier nummer 1. I said, are you serious? I tried, but I can't figure out. You've been talking about and still don't know what you're about. You keep talking, but not much coming out. Yeah.
zei je toch, je kan het wel. Hallo. Oké, klaar voor de tweede? Ik denk het wel. Oké, komt-ie. Zelf. Ja hoor. Ja. Luna, het is tijd. Yeah. Want ik vind het ook wel heel leuk, al die liedjes en zo. Maar ja, ik ben natuurlijk fan van Luna Sabella. Dus wij willen jou horen. Ben je er klaar voor? Ik ben er helemaal klaar voor. Oké, dan is hier Luna Sabella.